En kom je uit een echte voetbalfamilie? Ja, ik kom wel redelijk uit een voetbalfamilie. Mijn ouders hebben allebei gevoetbald. Mijn moeder bij de dames van Venray en mijn vader vroeger bij de heren van Venray en daarna hier in Leunen. En mijn zus hebben ook op een blauwe maandag nog gevoetbald. Maar ja, het meeste heb ik van mijn vader meegekregen, denk ik. En was dan ook altijd al duidelijk dat jij ook zou gaan voetballen of dat niet per se? Ja, we woonden natuurlijk in Leunen en dan heb je voetbal of korfbal. Dus nou goed, dan is de keuze snel gemaakt voor een jongen. En ja, mijn vriendjes, de meeste waren al wat ouder als mij. Ik ben wat later in het jaar jarig, dus de meeste zaten al bij de voetbalclub. Dus dan, ja, dan maak je die keuze vrij snel. Maar ik ben wel opgegroeid met de bal, dus voor mij was dat wel een makkelijke keuze. En ja, ik had het vrij goed en snel naar mijn zin daar. En de plaatselijke voetbalclub in Leunen, volg je die nog? Ga je nog wel eens kijken? Ja, ik ga met name bij mijn vrienden kijken, maar die spelen allemaal in de derde van Leunen. Het zijn allemaal jongens die nog makkelijk in het eerste hadden kunnen spelen, maar het derde prima vonden zonder te trainen. Dus dat vind ik hartstikke leuk om daar op zondagmorgen te gaan kijken. We spelen natuurlijk heel veel wedstrijden op vrijdagavond, dus waardoor je op zondag vrij bent. En dan vind ik het superleuk om bij de jongens te gaan kijken en lekker op de bank erbij te gaan zitten. En ja, een beetje ouwe hoeren en geinen met die jongens. Dus jawel, daar ga ik nog hartstikke graag kijken. Ken je Freek al lang? Ja, ik ken Freek al denk vanaf de basisschool. We hebben altijd bij elkaar in de klas gezeten en ja, ook nog een tijdje samen bij VVV in de jeugdopleiding gespeeld. En we zijn vrienden vanaf het begin, dus ik ken hem al, we zijn nu 30, dus al bijna zo lang. Ja. En wat zijn zijn goede punten? Op voetbalgebied of? Op allebei. Ja, met voetballen met name, ja, hij is een hele technische voetballer, goed inzicht en ja, hij heeft heel veel gevoel ook voor de ruimtes die er liggen. En hij is natuurlijk als aanvaller ook iemand die vaak scoort. Dus hij heeft ook wel het inzicht om die doelpunten te maken. Op de goede plaatsen te staan en om zelf ook regelmatig assists te geven. En ja, sociaal gezien is hij heel betrokken. Hij is heel sociaal en ja, ook richting zijn vrienden. En hij wil toch wel altijd weten hoe het gaat. En hij organiseert ook veel dingen, dus altijd actief bezig binnen de vriendengroep en ja, dat wordt enorm gewaardeerd. Freek is een jongen die natuurlijk vanuit het amateurvoetbal nog een enorme wending aan zijn carrière heeft gegeven. Hij heeft natuurlijk vanuit de jeugd van Leunen al een grote stap gemaakt naar Venray. Daar in de top van op dat moment het amateurvoetbal gespeeld. En ja, goed, eigenlijk met de invoering van de topklasse Venray net op een Hana die stap niet kunnen maken. En toen hebben wij hem 3 jaar geleden opgepakt. En heeft hier een geweldig jaar gehad in de topklasse en nu al 2 jaar fantastische prestatie geleverd in de Jupiler League. En wat is zijn kracht dan als voetballer? Ja, Freek is natuurlijk een rasvoetballer waar de mensen graag van het voetballen komen. Kijk, Freek stond op dat punt, op het punt om een zaalvoetbalcarrière te verkiezen boven het veldvoetbal. En dat zegt natuurlijk al eigenlijk een klein beetje iets. Dat ging op het laatste moment niet door en ja, op dat moment hebben wij hem opgepakt. En heeft hij hier nog een geweldige move aan zijn carrière kunnen geven. Sinds wanneer heb je je leven gecombineerd met een leven als semi-prof? Ja, dat is eigenlijk al sinds ik hier speel. Het eerste jaar was nog als amateur, maar daarna gingen we naar het profvoetbal. En ja, sindsdien is het werken zeg maar, ja, geen bijzaak, maar wat minder geworden. Dus ik combineer het met 28 uur werken. En dat is, ja, dat is druk, maar dat is wel prima te doen. En ook het maximale wat kan met het voetbal op dit niveau. En veel weg van huis. Hoe bevalt dat? Ja, veel weg van huis valt op zich nog wel mee. We zijn nu in de middag gaan trainen, dus dat geeft wel heel veel voordelen, waardoor je in de avonden wat meer thuis bent. Dus ik ben meestal om 6 uur thuis. Nou goed, dat is in principe gewoon een normale werkdag. En dan ben ik in de avonduren gewoon thuis beschikbaar en kan ik lekker leuke dingen doen met mijn zoontje. Ja, ik ben het eigenlijk altijd wel gewend. Dat hij ook met voetbal bezig is, zolang ik hem ken. Dus, ja. En zelf ben ik met sporten ook wel regelmatig dat ik ook wel weg ben. Dus, wat voor sport doe je dan? Dansen. Oh ja. En ga je dan ook vaak bij elkaar kijken? Nou, hij komt wel altijd naar voorstellingen kijken, vindt hij ook heel erg leuk. En het voetballen, ja, nu wat minder, omdat met Sam natuurlijk moet er ook iemand zijn voor Sam. Maar als ik kan, dan ga ik wel kijken. Dus jullie stimuleren elkaar wel goed in het sporten? Ja. Nou, dit is mijn 4e seizoen. We hebben 1 seizoen in de topklasse gespeeld hier nog en daarna voor het 3e seizoen in de Jupiler League. Dus ja, 4e seizoen hier.
En bevalt het goed? Ja, supergoed naar mijn zin. Daarom vorig jaar ook mijn contract met 2 jaar verlengd. Dus ik speel ook zeg maar volgend seizoen nog sowieso hier. En ja, dat doe je niet als je het niet goed naar je zin hebt. En ja, het is een hele leuke en warme club. En ja, nogmaals, het is de enige profclub in heel Nederland waar je werken met voetbal kan combineren. Dus dat was voor mij ook wel een must. Dus ja, wat dat betreft zit ik hier prima op mijn plek. Goed, wij zijn natuurlijk denk ik een hele herkenbare amateurclub. Die ja, altijd voor uitdagingen, nieuwe uitdagingen gaat. Die graag zichzelf wil onderscheiden. Zonder daarbij vooral niet arrogant of wat dan ook te willen zijn. Maar puur op basis van voetbal en in de omgeving waarin dat plaatsvindt. Dus gewoon, ja, goed, kijk hier om je heen in een hele landelijke omgeving. Dat tot bloei wil laten komen. En ja, nou goed, we willen gewoon vooral een nette vereniging zijn waar iedereen zich thuis voelt. En nou goed, wij zijn denk ik niet de club van de massa. Wij zijn wel een club die je gewoon moet ontdekken en waar je een goed gevoel bij krijgt. En ons streven is als mensen het sportpark verlaten, dat ze met een glimlach op het gezicht doen. Dus daar zijn we altijd mee bezig. Ja, het is echt een sfeer hier, een goede sfeer. Ja, nou goed, maar natuurlijk wel regel 1 zeggen we altijd, we zijn een voetbalclub. En regel 2, we maken er geen wetenschap van. Dus dat is gewoon de basis van, of zeg maar de kern van het waar wij werken. En daar proberen we dus mensen bij te zoeken of andersom mensen die zich bij zich aansluiten zich happy te laten voelen. Maar voetbal staat altijd bovenaan. Het gaat over voetbal. Ja, het is een hele gemoedelijke club, warme club, daar hou ik van. Niet, ja, hoe moet ik zeggen, niet veel van die brani-schoppers, gewoon normale mensen die bij ons in het dorp hetzelfde zijn. Groesbeek is wat dat betreft ook gewoon een dorp, dus ja, dat bevalt me wel en ja, daarom ben ik hier goed op mijn plek. Dat voel je vanuit de kant, vanuit de supporters, maar ook ja, doordat je 2 jaar bij kan tekenen hier bij een club. Ja, het is wel een teken dat je er goed op staat en ja, dat zie je graag hebben hier. Je hoort vaak dat topsporters niet zoveel doen in het huishouden. Hoe is dat bij Freek? Op zich doen wij het wel gedeeltelijk samen. Ja, de ene keer doe ik wat meer dan Freek, maar... Nou, ik heb toevallig net nog het huis gezogen omdat ik wist dat jullie kwamen. Dus ik denk dat moet in ieder geval netjes zijn. Nee, ja goed, ik heb ook anderhalve dag vrij, zeg maar. En ja, ik vind dat je daar gewoon ook in je verantwoording moet nemen. Ik moet wel zeggen dat Kim wel iets meer doet als ik, maar over het algemeen... Over het algemeen ja, wisselen we wel, omdat ja, ik heb dan natuurlijk ook wel dat ik volledig werk en ja, Freek werkt met voetbal. Dus we mixen het een beetje. Ik vind dat ook niet meer dan normaal. Ik denk dat het echt iets is van vroeger, zeg maar, dat de vrouwen het huishouden deden en de mannen niet. Dus daarin probeer ik wel een steentje bij te dragen. En daar heb ik met name dan overdag wat meer tijd voor dan in de avonturen. En je combineert je semi-voetbalbestaan of semi-profbestaan met een baan als sportconsulent in Venlo. Ja. Hoe bevalt dat? Ja, dat is prima. Dat is hartstikke leuk. Ik heb het daar prima naar mijn zin. Ik ben daar 7 jaar geleden begonnen en ja, me steeds kunnen ontwikkelen daar. Nu weer wat stapjes kunnen maken en door kunnen ontwikkelen. En ja, daar heb ik het goed naar mijn zin. En daar krijg ik ook heel veel vrijheid, zeg maar, in het indelen van mijn uren die je wel nodig hebt, zeg maar, met het leven als semi-prof, zeg maar. Want ja, er zijn wel eens momenten, dan wordt er een extra training ingelast. Of er zijn momenten dat we op maandagavond moeten spelen. Ja, dat zijn toch dingen, daar moet je toch eerder weg van je werk. En ja, daar krijg je gelukkig op het werk alle medewerking van. Hij bent ook collega's met je goede vriend Jaap. Hoe is dat? Ja, dat is wel bijzonder, moet ik zeggen. Hij heeft me heel erg geholpen met die baan ook. We zitten nu ongeveer 6,5 jaar in Venlo. Ongeveer dezelfde tijd daar gekomen. Ik werkte daar iets eerder. Op het moment dat er een vacature kwam heb ik Freek getipt en zodoende is hij daar ook binnengerold. Ja, gewoon leuk om elkaar daar ook dagelijks te zien en ja, op een sportafdeling waar we natuurlijk allebei heel veel affiniteit mee hebben. Dus ja, het is gewoon hartstikke leuk. Freek die drinkt natuurlijk geen alcohol. Ja, dat doe ik ook niet. Dus, nee, nou goed, nou goed, toevallig staat er eentje voor je dat ook echt geheel onthouder is. Dus wat dat betreft heb ik ook diezelfde karaktereigenschap. Ik ben zelfs horeca-ondernemer, dus voor mij is dat misschien nog iets aparter dan voor Freek. Ik heb me altijd prima kunnen vermaken zonder alcohol. En ik heb ook niks tegen alcohol. Ik drink het zelf gewoon niet. Ik heb er niks mee. Ik vind het ook absoluut niet lekker. Ja, nou goed, ik gun iedereen zijn pilsje. Dat zul je logisch vinden als je zelf een horecabedrijf hebt. En bij de Linden is dat ook altijd zo, wat hier de bakermat is van deze club. Dat we natuurlijk graag een pilsje drinken en in het dorp natuurlijk sowieso ook. Maar nou goed, als mensen dat niet doen, hebben wij geen moeite mee. En zoals gezegd, ik ben zelf ook geheel onthouder en ik vermaak me op het best hier.
Dus ik kan me altijd prima vermaken. En, nee, ja, daar krijgen we hem nog altijd niet aan. Hij heeft het ooit een keer geprobeerd, maar ja, daar is hij zo ziek van geworden dat hij daarna nooit meer heeft gedronken. Dus ja, voor ons als vriendengroep is het wel handig, want je hebt altijd één Bob erbij die kan rijden. Maar, ja, het stappen, we zijn bijna allemaal 30, dus het is wel iets minder geworden. We hebben nog heel veel gezellige avondjes met z'n allen. Alleen het echte op stap gaan, zeg maar, dat is wel een stukje minder. Maar als we dat doen, dan kan ik me prima vermaken zonder alcohol. Je kent hem natuurlijk al een hele tijd. Heb je hem ook zien veranderen als voetballer? Nou ja, goed, in de loop van de jaren krijgt hij natuurlijk meer ervaring. Heeft hij bij Venray lang gespeeld, daar een goede periode gespeeld en uiteindelijk die stap naar Achilles gezet. Ja, en dan zie je wel dat hij nog beter wordt dan dat hij eigenlijk al was. Misschien had hij de stap eerder moeten zetten of kunnen zetten richting betaalvoetbal. Dan denk ik dat hij nog hoger had kunnen spelen. Ik denk dat hij de Eredivisie wel aan had gekund. Ja, ik heb natuurlijk nu nog 2 jaar contract hier. Dus de komende 2 jaar kan ik voetbal en werk nog mooi combineren. Nou. En bovendien durf ik nu wel te zeggen dat wij Freek Tonen ook daarna aan ons willen binden. Omdat wij hem niet alleen een geweldig mens vinden, maar ook in ieder geval met de voetbalachtergrond die hij bezit, voor ons zeker nog jaren van betekenis kan zijn. Goed, dan ben ik 32, dus dan word je op een gegeven moment kom je op een leeftijd dat je moet gaan kiezen van hey, ga ik blijven voetballen of ga ik misschien stoppen met voetballen en wat meer werken. Dus ja, dat moet ik over 2 jaar gaan bepalen. Dat zal liggen aan fitheid, dat zal liggen aan de club van hoe ze ervoor staan, of ze nog met je verder willen, of ik zelf nog verder wil. Dus je bent als vriend al heel trots op hem? Ja, absoluut. Absoluut. En ja, goed, we volgen hem natuurlijk op de voet. En dat is wel heel leuk om mee te maken. En jullie blijven vrienden voor het leven? Ja, dat sowieso. Dat sowieso.